Even met Sverre lezen. Sverre. Hallo. Voetbalje? Voetbalje, nou dat kennen we dan net. Hilda's baby is net echt gewend, zullen we wel, hè? Nijlpaard. Nijlpaard. De nijlpaard. Jikko. Oké, welke was toen nou, maatje? Goedemorgen naar je vlog. Maar die was even zien wie wat een keer ben. Ik maar je hoort op dit liedse mandje passen. Was ik wat zei ze? Ja, maar dat ding maar even. Oh. Het is net die van in de moeder. Ik kan praten. Ik zal je even poetsen. Hoi! Nou, we weer dwalen met een fruithapje, maar dat gaat nou net zo best, want hij flibbert nogal. Maak het al je gekke geloesjes, Hilda? Ja. Oh, het valt nou daar. Ik zet eraan helemaal onder, denk ik. Dat is lekker. Oh, nee, die is voor die. Tante Ilse wist al wilde, mocht ik in haar, hè? Oh, die lepel is voor die. Elk je eigen lepeltje. Maar toen kuchst een beetje met Sverre net zie je worden. Hé? Dat vinden we net leuk. Lekker? Oh jee, dat denk ik er weer. Doe maar een liespietje. Oh, net te volle? Ajoe! Wat is het? Tje, waar haast dat? Een sabeltje. Een sabeltje. Een sabeltje. Een sabeltje. Oh jee, daarom hiest toch alleen nog maar een hemdje jongen, natuurlijk. Ik denk, waarom leidt er in het hemd? Maar ik snap het nou wel. Die man bloot aan het klaaien, hé. Wat voor smaakje is toe? Appel, par, banaan en mango. Mango. Ja, ik weet Coco de papaya, toch? Oh, ja. Ik weet het eigenlijk dat hier bent. Oh, lekker. Hey, joh! Oh, boefke. Schat. Lekker. Monsieur. Hé, hoe liet je doen, hè? Monsieur. Oh ja, appel, paar, mango, banaan. Nom. Ga je hem zo willen? Net loerder. Ik heb wat over, hé. Gekke nicht, hè? Als iemand. Beetje rustig. Oh, laat die schrikken. Maar straks schrikken zo. Doei. Lekker werken. Zij stuk doetje, Tante Ils. Doei, Tante Ils. Lekker werken. Doeg. Ik zou een bakje koffie pakken. Vind je dat goed? Dan ga ik wel even zin in. Nou, maar eens even zien. Had ze alle al kleerst in Ilse? Die ken je wel een beetje. Lekker. Oh, dit. Wat doet dat nou? Ga ik je 12 in de griemen? Ik ben een baby. Kijk, stroom is net achterhoofd als mijn spits. Ik ben een baby. Is toch een baby? Dat doe ik zelf wel niet. Dat is wel een flinke baby, hé. Dat is wel een knappe baby. Oh, mama, alles zit eronder. Oh, Sverre. Lietse boef. Oh, ik ben dit echt net meer wend, hè? Nee, jongen. Nee. Als je die zo even fatsoeneren, even omklaaien en dan kun je hem even een mooi badje. Dat een goed idee? Ja, wat had hij met me hier al? Een romperke, een trui, zakjes, broek en een slabber. Nou, dat lijkt me een goed ding. Dit gaan we fixen, zodat ik dit nog ken. Zodat ik dit nog ken, hé? Ja! Nou, is het moedje maar zo een goed skin, hé? Ja, liet ze grieven, wist u. Wist liet ze grieven? Hé, mandje. Oh, doe draaistek natuurlijk, ja. Ja, dat is exact. Ik doe dit vistament. Ik maak volle vaker die verschillen, hé. Hé? Mandje. Lietse boef. Dit. Hier dan? Kiekeboe. A few moments later. Peperhoorn. Dat viel echt altijd wel heel lekker.
Een rompertje. Kijk eens. Viva! Viva! Hallo! Hansje? Oh, wat is dit alweer een lied, jongens? Wat is dit alweer een lied? Hansje. Ja. Oh, dat is net zo leuk. Nee, dat snap ik echt wel. Het is echt net leuk verklaren. Maar ja, doe een beetje vies worden, hè? Ja, doe een beetje vies worden. Liet ze druk te maken. Dat is even shit. Krijg deze net weer op. Ik haal die zaak. We schrijven zwaar al klaar. Dan kom ik bij die, oké? Dat is ze natuurlijk net wend. Onze zit u altijd de liefste. Oh, maar die doen we even wacht. Zo. Broek. Ik ga wel. Ga ze? Oh, goed zo, meid. Nou, dit is wel even een mooi plakje, toch? Zo. Oh, hield net alle stukken. Alle stukken leeg. Hé, maatje. Je past mooi bij elkaar, hè? Je bent beide in green. Ja. Ja. Correct of gaan we dat erop uitzocht? Oh, hatje. Hatje. Oh, hatje. Hatje. Maar Sharon, je rolt het al. Je rolt het eraan wel naar de buik, denk ik. Beetje ruimte voor die meidje. Rollenballen. Rollenballen. Hallo. Hallo. Ik ga op die net kaart. Oh ja, goed idee. Alleen nog voor de voetjes, hè? Net hoe de rollen. Ja, zo. Zo. Wat leer van die. Nou, ik wil je echt wel eens even lezen. Dat lijkt me echt wel een mooi plakje. Even met Sverre lezen. Sverre. Hallo. Kom een stuk buis lezen. Dit is gezellig. Ah. Oeh, een bal. Scotties. Hoi. Zie je wel even draaien. Kleed je al. Laat me eens even zien. Hoe goed kun je het draaien, Sverre? Laat me eens even zien. Laat me eens even zien. Draaien, draaien. Shit. Hier waar? Ja, goed zo. Goed zo. En nou bij de andere kant op. Nou bij de andere kant op. Ik denk dat er op een buik wel. Vindt het wel leuk op een buikbladje. Voetbalje? Voetbalje, nou, dat kennen we dan hè. Eeldo's baby's net echt gewend, zullen we wel, hè? Vind je het wel mooi? Ja. Ja. Die liet ze grote neef. Was toen grote nicht, hé? Ja. Ja, dat was grote nicht. Toen kun je al best redden, hé? Ja. Liet ze doen, raak. Hi. Shit. Vakje vast valken. Oh, die is mooi. Dat is een mooi tasje. Dat is een luxe tasje. Je staat niet hard. Oh ja, dat is gewoon toch helemaal ja. Zeg het. Je staat wel wat dingetjes in dan, hé. Maak ze een mooi cadeautje voor Famke. Dus dat een mooi knutselwerkje of zo. Sverre gaat aan toch op bed. Shit, draait er al helemaal om. Ja. Ik ben net op de voet. Nee, ik ben net door de voet hebben rijden. Dat viel wat lekker, hè? Baby. Zeg we niet nog een Sverre? Die gaat op. Baby. Baby. Heel. Ja, pakken we zat Sverre op bed uit, oké? Dan breng ik Sverre aan het bedje en dan kun je weer een knutselen. Wij zweren op bed. Tuurlijk, dan mag me helpen om Sverre op bed te brengen, ja? Nou, wie dan eruit? Kunnen we hem gewoon op het kleedbordje. Wat voor moois gast daar. Oh, zullen we die lezen? Dat vind ik een goed idee. Maar eerst even zien, wat staat erop? Boerderijboek. Boerderij. Oh, dat is wel leuk. Kijk, wat Oh, Sverre pakt het boek even. Ze is toevallig lezen. Hondje, mag ik ook een cakeje? Gooi maar. Oeh, lekker. Meneer Vos, wilt u een zelfgebakken cakeje? Wat zit er nog meer? Kwaak, kwaak. Eindje, kwaak, kwaak.
Zo, lekker koesje, man. Zo. Een lekker koesje. 1, 2. Huppatee. Ja, kom goed. Kom goed. Nog een keer. Kom smaaien dan. Lekker koesten, schatje. Nou, dat was Maya. Wat was knutselen? Was een kanteelbakje. Ik wil hem meenemen. Zullen die meenemen? Nog meer mee? De papiertjes. Is die litse papiertjes mee? Ja, deze? Ja, neem maar mee. Kom. Laat maar lekker zitten. Ik is toch mooi even knutselen. Ik kan hem even vlogs checken. Oh, dit is mooi. Waar staan je erop? Elsa en Ola. En? Ola. En Ola. En zesje. Hier zijn al hier mooie mini papiertjes. En de letterstickers. Wat kost meidje? Kost iets moois van Famke meidje? Ik heb het hier wel in van. Als cadeautje. Ik denk wel dat ze dat leuk vindt. En dan die de briefje en dan de die blauw. Dat is een goed idee. Maar nou, dat vind ik een goed idee. Maar je zit net hierin. Ik hoop al dat er gloed bij zit. Ja. Nou jongens, ik zit hier in de vlog van... En hoe is het? dat Paken Hein zelf bij de bots 40 meter groeven hier. Nou, en ik dacht, ik ga hem nog net verteld hoe dat verhaal Aaron is. Want zat je hem al in die vlas zeggen. En ik dacht echt van dit kind, dat kind het mandje net al in het waan. Dus toen ik thuis kwam ben, had ik zie Jelke en ik zei, Sa, 40 meter alleen nog groeven met de bots en dit en dat. Nou, Jelke zei dat kennen. Dus Jelke die had Siep opbellen, Pieps. En die had zei van, hast het vanmiddag druk? Nou, nee, die hield net druk. Dus ze had de jaren heen geweest. En ze hadden van Paken het laatste stukje groeven. Ze hadden de drainagebuis erin lijn. Ze hadden kabel erin lijn van de meermachine. En ze hadden het weer dichtgesmeten. Zonder dat Paken daarbij hoefde te helpen. Want ja, dat gaat vast mal. Het is mooi dat er zelf nog al je dingen uitvindt. Maar dit game kreeg wat te raar. Dus ik ben blij dat Jelke en Siep daar nog even maar geholpen hadden. En, ja, dit nou, ik was zo 40 meter, jongens. 40 meter graven. Mandje van haast 80 hier. Dat is, ja, nee, dat maken we maar net, hè. Dus, ja, ik ben blij dat ze even helpen. Ik zal weer verder. Hoe gaat het je? Goed. Heel is mooi aan het knippen. Tja, wie van meisjes wat ik jaren. Ik zal weer verder. Ik zal weer verder vlogje. Gaan we. Zo. Klaar. En wat hast u hier van leuks? Laat me eens even zien. Wat is dit voor moois? Dit is de beide uithellingen. En wat is er voor meidje dan? Laat me eens even zien. Sa. Kom eens even binnen. Tje. Ja. Sa. Oh, du hast al een giraf. Maar die was er uithellingen, dat ding. Wat met eruit? Oh, dat is het. Zo. Oh, krokodil in het waan. Ik meidje de kroko. De kroko loco. Ik weet je die. Welke moet je doen? Die. Is dat een neushoorn of zo? Nee, kook. Een kool? Ja, sure. Oh, een kool. Van is het een naalpaard, hé? Nee. Shispa. Naalpaard. Zo. Nelva. Een naalpaard. Jikko. Oké, welke was toen nou, meidje? Oeh. Schrik mijn hoedje. Ik ben die dan. Blauw? Dat is de olifant. Dan meidje ik de neushoorn. Neushoorn. Hallo. Tja, en de laatste. We gaan ze haast al, hè? Al je beestje. Ja, dit is wel leuk. Dit heb je dus net, hè? Dat is wel leuk. Binnen hoor hebben we roodboord als goed. Hè? Nou, al even zien. Wat hebben we hier al, hè? Wat voor beestje hebben we hier al, hè? Een... Oh, die is een beetje wiebelig. Wat is het? Een sheep. Raaf. Oh. Olifant.
Melpaard. Nijlpaard. Neushoorn. Krokodil. Die bijt je in je. Beeld. En een? Leeuw. Hey, high five. Nou, tante Ilse er weer. En zware slip nog, hè? Dikke slipkop. Pyjama's. Ik nog een dikke plantbaai. Plantbaai over de holle. Maar we zijn thuis. Er is nog wat lekkers van tante Ilse krijgen. Manna. Die je hem vroeg. Kun je zelf even krijgen of mag ik doen? Beziekjes. Nee. Nou, weer leuk op zwerren passen, hè? Ja. Wat een schatje, hè? Ja. Wat een poppie. Nou, en nog heel wat die. En ik ga 4 vlogs checkt en teksten maken. En nog mooi met eerlijk knutselen en watten. Dus ik zie eens een tieren slagerij. Van ons ook zitten. Vond dit nou een leuke vlog? Abonneer je, zet blauwtoem omheen. En via het met de chill app te downloaden van je tablet of telefoon. Want naar het zitvlog. Hoi hoi.